De Surinaamse regering heeft besloten om per 1 januari 2021 het gebruik van het onkruidverdelgingsmiddel glyfosaat stop te zetten. De reden hiertoe is het importverbod van dit middel dat sinds 1 januari dit jaar geldt. Het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, LVV, heeft bekendgemaakt dat deze maatregel is genomen ter bescherming van de burgerij tegen de negatieve gevolgen van dit middel. De Europese Unie, EU, heeft op dit stuk haar regelgeving aangescherpt en stelt landen in de gelegenheid te werken aan nieuwe exportvoorwaarden voor landbouwgewassen. In het actualiteitenprogramma Panorama gaat Carmen van Dijk, waarnemend hoofdafdeling bestrijdingsmiddelen binnen LVV, nader in op het verbod. Volgens haar heeft een aantal landbouwers positief gereageerd. Eindelijk is het zover. En je hebt natuurlijk ook een deel dat dat niet eens is met de beslissing van het ministerie. Maar hoe het zo naar voren wordt gebracht binnen de media, lijkt het alsof het ministerie eigenlijk van de ene op de andere dag over is gegaan tot het verbod van dit middel. Maar het ministerie is al jaren bezig om, eigenlijk niet alleen glyfosaat hoor, glyfosaat is één van de middelen die in het vizier is en die uitgebannen is, maar daarvoor was er ook nog DDT, er was endosulfan. Dus het is eigenlijk een proces, zoals ik het heb uitgelegd in andere praatprogramma's. Wanneer een bestrijdingsmiddel wordt geregistreerd of wordt aangemaakt, dan zegt men vaak genoeg van, we hebben de oplossing gevonden voor een probleem. En soms kan het zijn na jaren dat je pas de negatieve effecten ziet. Ja. En dat men dan toch nog besluit om zo'n middel dan uit te bannen of uit de handel te halen. Javier Parmenant, biologisch landbouwer, geeft aan dat er andere alternatieven zijn dan glyfosaat. Als voorbeeld haalt hij aan het gebruik van een worteldoek dat ook bestand is tegen onkruid. Als je gaat bestrijden kan je verschillende middelen gebruiken. Je kan neem gebruiken, je kan siep gebruiken, je kan pieper gebruiken. Je kan melassen gebruiken. Er zijn een aantal middelen die je kan gebruiken om je aanplant te bestrijden. En om het gezond te houden. En dat is belangrijk dat we moeten weten. Dus daartegenover, dus als we zo'n alternatief moeten gaan overwegen, dan moet dat altijd erbij worden gezet. Dus ook vanuit de instantie, ook vanuit LVV. Toch? Dus dat we een training iets gaan verzorgen of een workshop of trainingen waarbij boeren worden geleerd, vooral ook de boeren, de mensen die planten. Mm-hmm. Toch? Dus hoe je gezond gaat telen. Javier Parmenant, biologisch landbouwer. Hij is vanavond de gast in Panorama. Met hem en Carmen van Dijk is gesproken over de importstop van het verdelgingsmiddel glyfosaat. Vanaf 1 januari 2021 is het verboden dit verdelgingsmiddel te gebruiken in de landbouwsector.